Hallo en welkom op deze technische zip-video. Deze video leidt u door de procedure voor het installeren van Tubeless velglint op een ZIP 101 Explorer wiel. Zie de onderstaande videobeschrijving voor een lijst met benodigdheden en gereedschap of ga naar zip.com/service voor meer informatie. Zorg dat het wiel schoon is voordat u begint. Indien nodig, maak schoon met milde zeep en water om verontreiniging van de afdichtingsvlakken te voorkomen. Maak vervolgens het velgbed en de draadzitting schoon met isopropylalcohol en een schone, pluisvrije doek. Tijdens het installeren van het velglint zorg dat de ruwe zijde van het gelaste gebied naar de velg is gericht en de gladde zijde naar de andere kant is gericht. Zipwielen en velgen die Moto Technology gebruiken zijn uniek omwille van het enkelwandprofiel. De spaken en nippels steken dan ook zichtbaar uit de velgbandholte. Het is nodig om gewoon velglint te installeren om de nippelkoppen af te dekken voordat het Tubeless velglint wordt aangebracht. Er is al dus geen risico op nippels die het Tubeless velglint doorboren en een lek veroorzaken. Breng het ventielgat in het velglint op één lijn met de rubberen ring aan het ventielgat in de velg. Steek de ventielsteel of een schroevendraaier in het ventielgat om het velglint tijdens de installatie op zijn plaats te houden. Installeer het velglint op de velg. Zorg dat deze zich in het midden van het kanaal bevindt, alle spaken en nippels bedekt zijn en er geen enkel deel van het ventielgat bedekt is. Een kunststof bandenlichter kan worden gebruikt om het velglint op de velg te trekken. Installeer het wiel in een wielrichter. Begin aan de kant van de velg tegenover het ventielgat. Breng een klein stukje Tubeless velglint op de velg aan door het stevig tegen de velg te duwen. Strijk het uiteinde van het velglint glad, zodat het vlak op de velg ligt. Breng spanning op het velglint aan en draai het wiel weg van u totdat er 2 volledige lagen van het velglint op de velg zijn aangebracht. Zorg dat er geen kreuken in het velglint te zien zijn en het zich mooi in het midden van de velg bevindt. Het velglint dient zich mooi in het midden te bevinden om lekkage te vermijden. Gebruik geen harde voorwerpen, zoals een bandenlichter, om het velglint tegen de velg te duwen. Dit kan het velglint beschadigen en lekkage veroorzaken. Knip het velglint door op ongeveer 15 cm voorbij het startpunt, zodat het overlapt. Strijk het uiteinde van het velglint glad, zodat het vlak op de velg ligt. Prik een gat door beide lagen van het velglint ter hoogte van het ventielgat met behulp van een priem. Het gebruiken van een zaklamp kan helpen tijdens het zoeken naar het ventielgat. Maak geen gat voor de ventielsteel met behulp van een schaar of mes. De gesneden rand kan spanning in het velglint veroorzaken, wat tot scheuren en lekkage kan leiden. Steek de ventielsteel door het kleine gat in het Tubeless velglint en duw de steel in totdat deze vlak tegen het velglint zit. Installeer de O-ring van de vastzetmoer op de ventielsteel en duw deze tegen de velg. Draai de vastzetmoer met de hand op de ventielsteel vast. Gebruik geen gereedschap om de moer vast te draaien. Draai deze alleen met de hand vast. De moer te hard aandraaien kan een klein lek of problemen tijdens het verwijderen veroorzaken. Voordat de band wordt geïnstalleerd, breng zeepwater op het wielbed en de velgrand aan voor een eenvoudige installatie en betere afdichting. Installeer de band op de velg volgens de aanwijzingen van de bandenfabrikant. Als er voor de installatie van de band bandenlichters worden gebruikt, wees voorzichtig zodat het Tubeless velglint of de Tubeless velgrand niet wordt beschadigd om lekkage te vermijden. Na het installeren van de band en het dichtmiddel en het oppompen van de band, houd het wiel horizontaal en schud het wiel krachtig op en neer om het dichtmiddel gelijkmatig over de zijwand en de velgrand aan te brengen. Draai het wiel 90 graden en schud het wiel opnieuw krachtig. Herhaal deze procedure totdat het wiel 1 volledige omwenteling is gedraaid. Draai het wiel om en herhaal de schud- en draaiprocedure voor de andere kant van het wiel. U kunt tevens een fietsrit van 5 tot 10 minuten maken om de band volledig dicht te maken. De procedure voor het installeren van Tubeless velglint op uw ZIP 101 Explorer is nu voltooid. Ga naar zip.com/service voor meer technische video's.